toch? Welk vieze ooie pand? Waar het vroeger café is geweest. Hé, door dat pand. Ja. En daar stond geen achter de bar. Daar stond ik achter de bar. Serieus? Serieus? Een Kastelijnse? Ja. Dat is alles zoals een Maasbracht, maar dat was ook gezellig. Oh, heb je gezien? Ja, ik kijk altijd. Maar wie ging dat bij dan vroeger in de café? Ja, Hoe lang is dat geleden? Ik denk dat we nu 10 jaar toe zijn. Maar ook mensen, echte kaartoffers. Echt ouderwets, hè? Zullen we er even samen met Fruithapje naartoe lopen? Ja, kom maar. Kom. We lopen samen met Fruithapje. Dat is Met niet leuk. Fruithapje, ik vind dat zo leuk. Dan moet ik altijd denken aan die putjes wat ze aan de babytjes geven. Fruithapje. Ja. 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 Gezond. Maar je zorgt goed voor onszelf? Het is toch wat te zijn, of niet? Oh, Ik bedoel, gezonde voeding. Ja. Ben je mee bezig? Vroeger niet, heb ik achter de bar stond. Toen kreeg je de verkeerde voeding. Zoals? Ja, lindenboomvoeding. Vloeibare voeding. Piep! Maar ja, maar ja, goed, dat kan natuurlijk niet anders als ze hier en neer een café is. Hè. Ja, maar hoeveel mensen wonen hier nog? Mijn mens en ik en af en toe eens een kindje. Af en toe Ja, die is heel veel naar Boeteland voor stage. Die vertrekt zaterdag voor te werken weer naar Tsjechië, van daar naar Frankrijk en dan komt ze in september weer een keer terug. De dochter. De dochter. Wat duidt hij dan? Zit hij op de vrachtwagen? Nee, die doet recreatie en animatie. Die heeft haar stageperiode afgerond, ze is geslaagd. Maar die heeft nu voor een jaar werk gezocht omdat ze niet weet of ze nog gaat studeren of werken. Dus ze moet gaan komen, hè? Brood op de plank. Dat dacht ik. Is ze door dit Maar soort animatie en zo, dus dan campings en weet ik wat allemaal? Of, Ja, alles van Roompot. Zullen we afspreken dat nou dat beermerk en nou het vakantiepark gebeuren? Dat we geen merknamen meer nemen. Anders krijgen we er heel veel problemen mee. Anders moet ik allemaal op alternatieve namen gaan. Ja, maar dat is toch ook van die bui met maar- een bepaalde naam? Ja. Die bedoelde ik eigenlijk. Kastanjeboombier, ja. Ja, die bedoelde ik eigenlijk. Ja, kastanjeboombier. Heb je vroeger altijd getapt, hè? Kastanjeboombier. Ja. Maar waarom geen café meer? Nou, de animo was niet zo. We hebben een grote zaal erachter gebouwd, maar het bleek toch dat de mensen meer feesten. Dat was eigenlijk toch niet zo dringend. Dat is die zaal. Dat is een garage. Dat zit achter dit pandje. Oké. Achter die deur. Dus, en nu werden er appartementen gemaakt. Ah. Daarvoor is daarvoor staan die bloemen hier nog. Zo gauw als we eraan gaan beginnen, gaan die bloemen hier allemaal eruit. En Welke bloemen? Ik zie Ja, even geen hier bloemen. niet. Oh, dat zien die prachtige, wat is het? Ja. Wat is het voor een merk, die bloemen? Ik mag geen merk nemen, dus daar zeg ik niks over. Ja, toch? Dat zei ze juist, ik mag geen merk nemen. Welke soort is het? Een grassoort. Ah, oké. Ja, heel populair nou. Hè? Ja. Dus eigenlijk is het gewoon heel hip Ja. wat deze tijd. Ja, maar ja, eigenlijk moest het weg, want merk ze niet in de uit van die pollen. Of heb ze geen last van ooit? Daar heb ik geen last van. Oké. Nee. Geen wal? Ja. Ja? Dat is Daarvoor ben ik nog niet opgemaakt. Oh, De tranen, de ogen. Daar gaat de mascara wel lopen Ja, en zo. dat bedoel ik. Ja. Is die bril eigenlijk veel bescherming in plaats van... Even goed te kijken. Ah, oké. Dubbel belazing. Thermopeen. Maar mis je het café, hè? In het begin wel, nu niet. Nu leeft ze het rustiger. Dus niet meer de druk van het moet. Zo laat moet dit, zo laat moet dat. Dus nu ben ik eraan gewend. En nu weer de tijd dat er appartementen komen. Voor oude mensen, vanaf 60 of zo. Oh! En dan kunnen we gewoon rustig Ik dacht het... genieten van onze oude dag, toch? Ik dacht het werd een soort van bed and breakfast of zo. Maar Nee. Oké, en dat kennen oudere mensen, zoals ze dat hier zeggen, in Neer, die kunnen dat dan horen. Nee, verkopen. We willen verkopen. Dus dan komt je er zelf helemaal uit. 2 uur. Dat ligt eraan. Wij wonen zelf boven. Als daar nog iemand interesse heeft, dan gaan we of onder wonen of ergens anders.
Maar als er niemand interesse heeft, dan blijven boven wonen. Dan wonen we ook goed. En de mens van nu, is deze handig? Ja. Doet hij dat zelf? Nou, nee. Nee, wat dat betreft. Slopen kinderen heel goed. Dat doet er ook allemaal zelf. Maar bouwen niet. Nee, het is heel handig in kanterdeuren. Kanterdeuren, voordeuren. Ah, oké. Ja, van een bepaald merk. Ja, van een bepaald merk, ja. Ook een man is van het... de buren van Ans van Feyenoord, hè, de Wetsenstad. Toch? Als hoe? Ja. Nee, ja, jawel, ja. Ans, als ze zit te kijken. Ja. Gratis en van niks, hè? Ja. Nee, maar, dus ook een man is meer van het einde van het draaideureffect. Ja. Ja. Ik heb dat altijd wel terug. Ja, altijd. Dus een hulen brave dan, als hij altijd wel terugkomt. Ja, en bij mensen. Nee, dit goed, die. Daarvoor komt hij steeds terug. Anders wel er een lang weg geweest. Ziet geen van neer? Nee, ik ben een razig meisje. Zou ze niet zeggen, hè? Oh. En mijn mensen zijn de broodbanjer. Oh. Een Weerse. Van welke kanten? Een Weerse? Ja, dat zijn broodbanjers allemaal, zeggen ze toch? Die komt van Zonnebreugel. En waar heb je die in dan ook geslagen dan? Bichena, waar ontmoetings die zijn vanwege zijn pap, vanwege werk, zijn die neer komen wonen. En wij gingen vroeger van Remunio, dan had hij dan nog zijn. Dat was het te doen, hè? Ik heb ooit nog eens een oude Kastelijnse van Shane in de uitzending gehad. Was dat niet Toos van Shane? Ja, Toos, ja. Toos? Toos, ja, dat klopt. Maar heeft hij vroeger niet ook achter de... Ja, misschien met geholpen. Maar met geholpen? Maar hij was het gezicht achter de bar, hè? Klopt het dat Toos er niet meer is? Toos is er wel nog, laat ze het niet huren, joh. Oh, anders kreeg ik... Die fiets nog iedere dag kilometers. Oh, dat vind ik goed niks. Toos! Die is er nog, jong. Ik geloof dat ze midden 80 is. Toos toen nog, toen we hier spraken, was ze ook met de fiets. Heb je niet gezien? Jawel. Ja. Ik kijk toch iedere dag, Weet je nog wat Toos toen tegen mij zei? Nou, help me even. Doe best een nut menke, doe. Oh ja. Vergeet ik nooit meer. Ja. Dacht ik je zo, komt het net menke weer. Dan hebben we zo ongeveer alles al gehad, hè? Nut menke. Ja. Huiggeleer hebben ze mij ook wel eens genoemd. Hadden we het net nog over, hè, Pascal? Ja. Wat zei die vrouw toen nog over in Beek was dat volgens mij, in dat winkelcentrum? Dat is een huiggeleer. Een huiggeleer, een nut menke. Ja, dat zou je niet durven te zeggen. In het echt best kleiner. Dat ze op televisie leaks. Dus ik heb het allemaal al ja, die heeft misschien vergroot glas voor het beeld. Dus, en nou doog ik ook nog dat Toos niet langer meer onder ons was toen ik dat huurde. Ja, vond ik dat heel vervelend, maar dat ben ik gewoon verkeerd geïnformeerd. Dus als je nog een emmer met stront over me heen wilt, dan... Dat heb ik niet. En dat doe ik ook niet, zo ben ik niet, hè. Maar, om een lang verhaal kort te maken, je wilt nog een laatste positieve draai aangeven. Ja, en ik denk zeker dat het gaat lukken. Alleen hebben we dat 10 jaar eerder moeten doen. En waarom is dat niet gebeurd? Ja, weet ik eigenlijk niet. 10 jaar geleden, het zal 10 jaar geleden zijn dat we met de café gestopt zijn. Ja, en eigenlijk nooit over nagedacht. Wat doen we, wat moesten, maar het moet gaan opleveren. Nu staat er een leeg pandje, hoe even goed voor betaald moet worden. Dus, en toen is het idee ontstaan van appartementen. Ja, los, staat maar door. En dat gaat nu gebeuren. Kijk maar hoe, want ze vegen zich zo van de stoep af. Dat kunnen we wel proberen. Ja, probeer maar. Maar die zijn wit genoeg, man. Die horen we nog niet. Nee, maar de mensen nu, die uit Zonnebreugel, die heb je dit zover gekregen dat hij mij heen naartoe ging? Scenario's, hè? Vanwege werk. Die vader die werkte vroeger, die waren eigen zaak, waren een mulder. Maar dat ging niet zo goed toen nog tijd. En dan zijn die bij Rijkers, die het veevoederbedrijf komen
werken. En zodoende zijn die neer terechtkomen. Dat zijn die gewoon, ja, en mocht jij zo goed, vroeger, misschien. Dus, en ik kwam nou. En dan zo je, ineens. En toen, paaf boem. Paaf boem, raak. Was dat zo'n knappe kerel dan? Ja, nog. Nog? Nog, man. En ging dit direct voor de bijl? Ja, zeker. Echt hoor? Ja, zeker. Maar wie had dan de eerste stap gezet? Heb je dit gedaan? Dat heb ik gedaan. Een heel klein stapje. Dat was dat. Dan ben ik benieuwd, wat is dan de eerste zin geweest? Weet je dat nog? Wie heb je hem aangesproken? Ja, stel eens wel moeilijke vragen. Nou, Bij mij is het lange geheugen weg. Voor kort weet ik nog. Meestal is het dan gewoon zo, maar nee, weet ik echt niet. Weet hij ook niet meer. Wij vergeten heel veel van vroeger. En wie lang heb je gevreed voordat je ging trouwen? We vrieën nog. Ja, dat vroeg ze toch niet. 5 jaar, zoiets. 5 jaar. Ik bedoel verkering. Ja. Toen vroeg ze het verkeerd. Toen stelde ze vrouw verkeerd. Ja. 5 jaar verkering. Eigenlijk heb ik er gewoon heen en neer vandaag helemaal niks van gebakken. Nee. Ik heb immers dood verklaard en nog leefde. Erg, ja. En ja, dit is eigenlijk zullen we nou even bij Toos langs, dat je wat Toos woont. Dat ik even mijn excuses kan... ergens in een bejaardenhuisjes. Dan kunnen ze ook geen nemen zo vragen. Er woont in de zoon van Toos. Gaan we dat doen? Ja. Dan ga ik even, als dit toe is, ga ik even mijn excuses aanbieden. Ja, die schoondochter zal wel Toos zijn. Ja, dat vind ik wel dat ze moest doen. Ja. God gaat dan even mee om mij te beschermen. Ik ga mee. Ja? Ja, ik ga mee. Ja? Ik bescherm hem. Ja, met een mes in de hand, hè? Ja, Zal hij mee mes, moet kijken? mes, ja.